ZVL. Omroep ZVL. Ik sta hier bij de bibliotheek in Hulst, waar meer vrijwilligers worden gezocht in de strijd tegen eenzaamheid. Komt u mee? In de bibliotheek werd geïnteresseerden verteld wat er precies verwacht wordt van de vrijwilligers. Nou, dat is heel divers. We zijn eigenlijk erg op zoek naar vrijwilligers die mensen willen helpen in de middag. We willen een gezellige middag gaan organiseren, waarbij we echt mensen zoeken die hun eigen kwaliteiten kunnen gebruiken. Dus iemand is bijvoorbeeld creatief, of iemand kan goed babbelen, of iemand is gezellig. Maakt niet uit wat, dan zijn we op zoek naar een pool van vrijwilligers die 2 middagen kunnen vullen. En dan willen we ook dat vanuit die vrijwilliger zelf meegedacht wordt, zodat het een gezamenlijk initiatief wordt. Dus niet dat wij zeggen van dat ga je doen, maar dat we het gezamenlijk doen. Daar zijn we echt naar op zoek. Er is dus voldoende creatieve inbreng voor de toekomstige vrijwilligers. Dat is ook nodig, want de doelgroep bevindt zich in alle lagen van de samenleving. Dat zijn vooral mensen die niet in staat zijn om bij drukke activiteiten te komen vanwege bepaalde reden. Die reden kan van alles zijn. Dat kan zijn dat je lichtelijke psychiatrie hebt, lichtelijk verstandelijk beperkt, een lichte vorm van dementie. Maar ook gewoon zodanige eenzaamheid dat die stap veel te groot is, dat die drukte veel te groot is. Daar zijn we echt naar op zoek. Er is al een duidelijk beeld van de toekomstige aanpak tegen eenzaamheid. Nou, het is de bedoeling dat we op maandagmiddag en woensdagmiddag, en dan moet het hele jaar doorlopen. Zodat de mensen dus wekelijk iets hebben om naar uit te kijken. Waar ze zin in hebben, waar ze zeggen, dat is die middag, daar ga ik weer naartoe. Dat is de bedoeling en dat willen we gaan creëren. En dat willen we doen in ons dienstencentrum De Lieve. Daar willen we een soort huiskamer van creëren, waarbij die mensen gezellig in de huiskamer komen bij de vrijwilliger. Rick Matser uit Axel is sinds kort vrijwilliger geworden in de regio. Sinds juli ben ik met pensioen gegaan en na een aantal maanden thuis gezeten te hebben, dacht ik van ja, er is wel wat meer in het leven dan alleen de tuin te doen. Dus toen ben ik op zoek gegaan naar vrijwilligerswerk. Voor deze vrijwilliger is het een win-win situatie om je aan te sluiten bij een organisatie in de buurt. Ja, er zijn heel veel organisaties die op zoek zijn naar vrijwilliger en ik kan iedereen inderdaad aanraden om iets te betekenen naast je gewone werk of in je vrije tijd. Om wat te betekenen voor de maatschappij. Maar het is vooral ook voor de invulling van je eigen vrije tijd is het ook een zinvollere bezigheid. Er zijn ook verdrietige situaties die kunnen leiden tot iets moois. Zo bewees Gino de Witte uit Klingen. Vorig jaar is mijn moeder overleden, daar was ik mantelzorger voor. En zo kwam er meer tijd vrij. Dus dan denk ik, wil ik toch wat nuttig zijn voor de maatschappij. En kijken wat er allemaal nog mogelijk is en wat nog kan in feite. Hij ziet veel eenzaamheid om zich heen. Ja, best wel. En ik vind na de corona denk ik dat de mensen nog meer afstandelijk geworden zijn dan voorheen. Helaas, ik hoop dat het anders zou geworden zijn, maar ik zie de mensen steeds verder en verder van elkaar wegdrijven. Ja, misschien wat meer mensen zoals u en dan wordt het wat beter. Ik doe mijn best en meer kan ik niet doen, dus ja, de maatschappij doet de rest, zullen we maar zeggen. Hè.